Ik heet Arun en ik werk voor Reedy Car Rental. Mijn functie is als een manager hier. En vanmorgen toen ik tegen 7:30 hier aankwam, zag ik dat de deur open was. En ik dacht dat mijn collega de deur had opengelaten van gisteravond. Maar blijkbaar dat er was ingebroken. En we hebben dus dan camerabeelden en dergelijke van de personen die hebben ingebroken. En de belangrijkste wat we hebben verloren is een bakje met geld daarin en reservesleutels van auto die heel erg belangrijk zijn. En meer dan 70 autosleutels qua reserve. En als we dat allemaal opnieuw gaan moeten maken, kost ook alweer veel geld. Dus wat we van jullie verwachten, als jullie tenminste het bakje met reservesleutels terug kunnen brengen, die wij nodig hebben, zodat we dan de camerabeelden niet aan de politie afgeven of aan de politie aantonen, maar dat binnen 24 uur. Gebeurt dat niet, geven we dat aan de politieagenten door. We hebben de kentekennummer, we hebben de auto, we hebben jullie beelden met de tatoeages hier achterin. Dus staan jullie voorbereid. Hoe kunnen deze mensen uw contacten nemen? Ze kunnen hier naar ons bedrijf komen, we zijn heel vriendelijk. Of ze hebben onze nummer 7412601, dat is onze bedrijfsnummer. Ze kunnen ons bellen om het privé te houden. En dan zo ontvangen we de sleutel wel terug en later kijken we wel wat ze met hun kunnen regelen.